Goedemorgen iedereen. Fijn dat jullie er zijn. En naar jullie kijkt. En vandaag is het weer een werkdag weer. Vakantie is nog als het is, in de volle gang nog voor veel mensen. Wij zijn ook een kleine groepje, zijn wij ook. En ja, de kans is allemaal wel leuk allemaal. Wel ook gewerkt worden tussendoor. Maar binnenkort gaat het voor mij wel veranderen. Voor mij, omdat ik twee levens moet dragen, is het anders. Tijdens dat bekendheid en gewone burger, dat kan ik bij mij niet. Ik ben niet de enige dat ik de hele dag vlog. Omdat ik wil mijn bekendheid op pad gaan. Dus ik ga meer dan mijn eigen dingen doen. Dus daar gaan we het pas later over hebben. Maar met het werken, dat is wel leuk. In de vakantie te werken. Dit kom ik alleen voor vakantie. Werk. En wat ik net gedaan heb, dat is een varkens eten gegeven. En ik modder. Lekker koud. Nou, een varkens. Die zijn lekker aan het rollen. In de mondenboek. Hij is pittig weer. Echt pittig. Te warm. Zeg maar, ja, dan moet wel een modderpoel hebben van de varkens. Dus dat gaan we ook doen. En daarna gingen we even bessen plukken. De bes, blauwe bessen. Dan laat hem even zien. Even een kleine onderbreking, maar ik moest zo bij je terug, beste kijkers. Ben ik er weer. Ik heb ook blauwe bessen geplukt, goed zien, dat deden wij. En ik even goed zien, dat ze echt is. En, de mooiste aan is, hij is juist lekker. Kijk, als je gaat proeven, zeg maar. Echt heel erg lekker. Blauwe bessen. Dat komt van de bijen of vandaan. Wij plukken alleen met onze handjes. Natuurvriendelijk plukken. En dat doen wij dan ook. En als je wil, je bessen wil plukken. Kom dan naar bij als natuurwinkel melden. Of als Bakkercafé open is, dan kun je daar ook melden. Van een blauwe bessen te plukken. En ik hoop dat jullie in deze video leuk hebben gevonden. Eerste maandag van deze week. En ik hoop jullie een prettige dag nog. En ik wens jullie alvast hele fijne vakantie toe nog. Ik hoop dat de mensen op in de vakantie zitten, ook zitten te kijken. Heel fijne vakantie. En geniet van deze zonnetje nog. Geniet ervan. En ik wens jullie een prettige dag. Hele fijne vakantie iedereen. Tot dan.